boy. Wanneer de khoni nam. Vandaag hole hij van Oman. Oh, het is goed voor die naam. Nabai niet goed tot nu. Wat ook. Vandaag te beginnen wat. Wanneer ik tot die voor oh, die bollen gaan gewoon. Wat hoe? Jan Tona. Hoi, son. Lekker joker. Oh, moet je maar nou. Ja, geen mocht van me. Zet ook het toe dat hij. Ik moet zo. Wanneer ik tot die voor oh, ik hoop dat we gaan gewoon. Hoi, tot die voor Oi, khoni ko bolato. Kotoi ko. Iti ka khol. Rupa ni sapo. Lepi bat ko ho. Oh, nani akhore. Atak puja ko. Dol khona hotu. Arve khoni puja ko. Adol khona hetu. Karon amor khoni betul untuk konsisti kita nomor